Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Goed, kijkers, hier staan dan een paar werknemers van Roosevelt, neem ik aan, van Sijin, neem ik aan. Foudu Barada. Ja, aibo. Asalbe Furu in Neng Fu Unu, C47, Jompo, de Rokomang, na in de go-to Busi Funo, Kokaren so go Busi. Fau Fenatori dat, Tanano. Sumami Kamek Taki. Ai, nu want dat ik zo. Omdat assistent van Google, moet ik dat niet de contractor voorzien. Omdat toen het contract, lokale kwam hier aan mij idee. Nou, Rokok mo pa doon deso. night shift. Jezus. Contract niet ba? Kide na mi last contractor. Oh. Zabito. Na mi abib des 6 mo. Ah, also. Kuka go vakantie. Maar vrouw aan apting. Nu roko sinds 2021. Go met 2023. Na mi dan CB mo. Na mi go vakantie. No de ma gim 2 jaar. We go in een systeem wakker. Altijd, look hoe we na 2 jaar, maar aan het tak na one by one. Zabito, je denkt dat kan veranderen kan in een systeem. Ja. Zabito. Ja. Maar je chare wakatanga laso, tak na semsane go doen. Maar me Zabito. Ja, ja. Als een model 2 jaar. Omdat alle contractor, wat moet je doen? Ja, zeker. Zabito. Zeker. Oroko, dat in een zekerheid dat je service zijn. Zabito. Me arki masara ama voor die Johnson de en attack. Dit is na juist na zuiveratori die sang bruya sa awan meki seti. Taki teuroko siximum, euroko ete siximum. Dan no as man moest maar actie next in automatisch in vaste dienst. Man of de man Libya aan het lijntje euroko 2 jaar langer dat de mensen die 6 maanden of zo draai kom baka de broko 6 maanden baka enzovoort. Zo blijf je maar aan de gang. Anobung. No. Als het zelf no man na lek van massa fotaki. Aber if de meeste zijn niet. If inlening bedrijf is dulu sa ufadil. Volgens sa de matikan tapawet. Da agad da asan de je tak de maar kwalijk. Want sa you ne kies amoni sa de mai kisi maar aself de onderdrukking je nya lek aself de vasti massa eroko dape. In feite ti Lucas Ambung da je wakana bepaalde passies telemate taki inom wakaso je go na parlement o tegi wansani je ga de man baka uiteindelijk bewandel om men passie voor kan door het papis moment ja. Want misabi ina yari jana wa khum bego na ma bego na parlement de ma best don taki de ma be pota sanja tap ba maar uiteindelijk zou ik kiezen via ook dat ik een probleem ben de inspecteurs. Maar if voorzie doe be koroko dape u be kiezen ja ook op te vollezen. No de ne kiezen moro. Plus dat im za fantaki amoni sef sa de ma e pai. De actie sef fantak na amoni di sef de no. If you look at de ma mus pai de ma 460. Dat je kies in 23 euro of in zoveel €1. Dat je ziet dat bijna in euro. SRD of American dollar? American dollar €1. Dat want dat in euro.
in Europa de soorten gelijk de man. Ja. Maar even look Aroko sa je poti. Ja. Hoeveel grootste deel voor Aroko sa Aroko nu daarna? Uitzendkracht airport Aroko. Oké. Weinig vast iemand de nu. En nog erbij, uiteindelijk je koshitaki bepaalde zijn niet in, maar taki Aroko. Dan ga agebaar disi, dan mi denk van taki. De contracteurs saben de. Dan meneer Amafo, de man kon vinden zelf op dat iemand met kon agebaar in Aroko. Iemand in Aroko daar. Woko joini, woko arki ook toe, soort stap u kan maken, want u sap van taki, als aan die play want je pisik ba, Ja. maar u want taka muskenki, Ja. misa big bataki, uiteindelijk, wat gebouwen met voor dat zeker ook toe, Oké. dat u sabif de man, Die is positief. mide positief, misap tak de man, meka gebouwen komit unu, lekker komen, van de man chassa disi, dat de man meken, dat uiteindelijk, wolukusa ook baka dati. Want lantis heeft dat de moude bezig gaan asandisi. Maar uiteindelijk asandis nu uno bem wacht het op momenten die beko fos de man bem dwing. Ja. De man Abbas aan het liever te laat dan nooit. En morgen betreft laatelijk nooit. Abba vieren ook dat het de goede kant op zal gaan. Ja, wel voor mij zei me ebrebi taki aku de kant op. Sab if nu in de initiatief nooit dan de wande desani. Ja. Ja toch maar. Ja, van abrada teka stap en we brebi taki wasan moet voor konderait. Moet voor veel bosani. Ai arreg moet zeker vieren en we brebi tak arreg moet zeker vieren. Ja toch, omdat die kude ifa eerlijk we roko tranga kondre ifa sang we roko echt tranga kondre de man roko so komit uno. Ja, bij deze sami wantaki president, ja, DNA leader, sami wantaki president, laat het recht vieren, omdat we ook tranga kondre, ja, en dat de man, de mij vindt de money, de mij libi de bigi libi, en ab tjuso sang, ama giu, in dat ook toe, dat amang pai, den voorzieningen san giu. En ik ook kort in. Ama kot toe dat if abedrijf ga maar toegelu. Dan mij gi 80 cent, dat ina 80 cent. Nou, maar ik dat ragiu, en ik dat trap tipjes aan giu. En ano eerlijk zo toch? En eerlijk dus uno sang dit zou komen jatide, we snap echt traan baka brada en we brief dat gado ook toe om ik tak arrest zegen vieren. Ja toch? A corruptie in a kondre no boom. A corruptie na kondre mustapu. Ja, president, ata yani we brief taki yo doa boom zeg je uno taki ukang kisi sa kisi. Ja, en we vinden ook te jammer dat de man een benadeel als staat. We vinden jammer, met de rechters, naar particuliere rechters of de man aan lanti. Maar we vinden jammer dat de man moest naar een hoger beroep. Omdat de man benadeel als staatsregie. Ik verstaan waardoor je ziet dat je allemaal kan gebruiken om een projecten in te kondre. En dat ben ik taki. Grand Tanya. Heren, we wensen u natuurlijk heel veel succes. Ja, en Grand Tanya, ja. Ook dat we op plaats kunnen zijn die serie. Ja. Uno kan go zo door. Mooi zo. Sabito. We hopen. Loko abadrijf dis da Brokopondo. Ik mis sorry mi ID card na district Brokopondo. Sabito. Mami mdele contractor dape. Zo, terwijl je naf dape. Sabito. Oké. Na foyarik ba mi dele contractor dape. Zo. Ano kanto. Dan atrapisi baka. Dati luka me insiste de mai tak ubus kondre boy ni wangroko. Luko de masai go amen. Luko mensan ef sai na me. Ivolok to. Ja. If de man apeno apon roko no apresi froko sa de maudo. De mau creëer. Sabito. Tramande jano no ituroko gibasi. Inak sa sabi go turoko. Oké. Sabito. Ja. Pede mamroko no en we pura de ma ano. Sa de maudo. Sabito. Mine taktika bedrijf. Maar een bedrijf moest doen wat aan tak a community moest maar libi voor sade ma kondapi. Ja. Sabito. Ja. Ko libang aus refi. Ja. Sabito. Oké, duidelijk. Grand Tanya. Ja, maar YouTube. Ja. Goed, kijkers, u heeft het gehoord. Er is geen woord Chinees erbij, is heel duidelijk. Die mannen komen op voor hun rechten. Ze willen het beter hebben. Ze werken hard voor het land, maar ze worden
als contractors voor I Am Gold en Sijin. Dat zijn de mannen die daar goud uit de grond halen. En zij vinden dat zij hetzelfde recht hebben omdat ze hetzelfde werk doen en vaker veel harder werken dan de anderen in vaste dienst. Ze hebben geen namen genoemd en ze hebben niemand in diskrediet gebracht. Ze hebben alleen maar gezegd, wij komen op voor onze rechten in het kielzog van meneer Amavo. En ze hebben een beroep op de president gedaan om naar hun te luisteren en hun een helpende hand toe te reiken. Wij van Cultuur TV vonden het geweldig om erbij te zijn, om u te informeren over hoe de zaken gaan. Omdat heel vaak wij denken, de boys zijn ook go to na go busa no spot money de kisi, wel we hier en over niet door makandra. Ze hebben het lastig en moeilijk en Cultuur TV houdt de vinger bij de pols. Gnatani, voor u make me koinu woonkamer, uw sribi-camera, uw tuin, uw auto, voor takatori die staan ook. Teo hantralis bakamina ra pengel en untambo. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tambum fui ala. Wil jij werken in de zorg? Aina Zorg staat voor persoonlijke zorg zoals het hoort. Ben je maatschappelijk betrokken? Heb je empathie en een goed luisterend oor? Neem dan snel contact met ons op. Voor meer informatie bezoek onze site ainazorg.nl met AI en A. Dan maken we snel een afspraak. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.